ZVL. Omroep ZVL. 1, 2, 3, 4, archiefje van. 1, 2, 3, 4, archiefje is van hier. Wij gaan vooral onze stem laten horen, uitleggen waarom we het belangrijk vinden aan de raadsleden. En al die mensen hier zijn hier uit sympathie voor de zaak. Papier hier! Deze groep actievoerders vroeg afgelopen dinsdag, voorafgaand aan de commissievergadering in de gemeente Sluis, aandacht voor het verdwijnen van het archief naar Middelburg. Iets wat niet zomaar gebeurt. Een aantal onderzoeken in 2022 en 2023 gewoon aangeven dat het beheer van het archief niet op orde is. En daarnaast is er een nieuwe wetgeving die nu bij de Eerste Kamer ligt, de Archiefwet 2021. Als die vastgezet wordt, dan gaat er zeer zware eisen aan de kwaliteit van de digitalisering en van de archivering. En dat heeft voor ons de overweging gegeven om de samenwerking met Zeeuws Archief te zoeken. Voor die verhuizing vraagt het college €495.000. Dat is gedeeltelijk eenmalige kosten. Een heel belangrijk onderdeel is het digitaliseren van het bouwarchief. Het bouwarchief is het meest opgevraagd. Van de 1300 zoekvragen is meer dan de helft voor het bouwarchief. En dat geeft al aan dat dat een belangrijk onderdeel is. Wat we verplicht zijn ook om versneld te digitaliseren. Dat willen we naar voren halen. En ja, er is natuurlijk ook verplaatsingskosten nodig. De actievoerders hadden allemaal een doos vast. En dat is uiteraard niet zonder reden. Dat is ons archief. Indien nodig komen wij ons eigen archief halen. Het is symbolisch. We zijn de laatste jaren enorm teleurgesteld in alle voorzieningen die verdwijnen. De gemeente heeft zelf al veelvuldig aangegeven dat ze de culturele, historische waarden willen meer in het licht zetten. En helaas besluiten ze dan om het archief te laten verdwijnen. En daar heeft de wethouder wel begrip voor. Ja, natuurlijk. Laten we gewoon ook eerlijk zeggen dat het voor ons als college gewoon een niet zo makkelijk besluit is. Omdat onze voorkeur was ook om het hier te behouden. Het belangrijkste van al vind ik dat er door alle raadsleden grondig over nagedacht wordt, dat er een afwogen beslissing wordt gemaakt. Ik ga geen wereldoorlog aan het geven als ze het verhuizen, maar ik vind het belangrijk dat alle belangen van iedereen mee in de weegschaal genomen worden. Omdat het zo'n unieke streek is, dat we een hele horde aan liefhebbers hebben die heel graag in het archief pluist, verhalen samenstelt. We hadden contact ook met een man die van chef Van Dongen het hele verhaal ter boekte wil stellen. En eigenlijk hoort dat ter plaatse hier in de gemeente Sluis. Het onderwerp is uitvoerig besproken, maar uitgesproken zijn ze nog niet. Daarom zal er in de gemeenteraadsvergadering van 27 maart opnieuw aandacht aan besteed worden. ZVL. Omroep ZVL.